Je kijkt naar een nieuwe aflevering van Unity NL. Dat betekent meezingen met de beste videoclips van eigen bodem. Straks het interview met Daan en Alexander. Daan natuurlijk een zangeres uit de regio Rotterdam. En Alexander bekend als toetsenist van Najib Amali. Maar eerst ga ik jullie de nieuwe videoclip laten zien van Django Wagner. En dat is ook meteen het eerste liedje van zijn nieuwe album, die hij op 15 mei van dit jaar uitbracht. Ik hou nog steeds van jou. Zonder spijt liet jij me staan. Veel tranen en ook veel verdriet. Want de waarheid, nee, die weet ik niet. Mijn vrienden zeiden tegen mij: het is beter zo, nu ben je vrij. Ook al doet het mij zo veel. Zonder jou. Ik dacht dat jij bij mij verdween. Werd het koud en eenzaam om me heen. Ook al doet het mij zoveel verdriet. Maar jou vergeten, nee, dat kan ik niet. Ik hou nog steeds van jou. En diep in mijn gedachten zal ik altijd op je wachten. Wat is er misgegaan? Niet zonder jou. Waarom ben jij gegaan? Heb jij me laten staan? Ontzettend van jou. Mijn liefdesvlam is niet gedoofd. Heb jou niet uit mijn hoofd. De wereld is te klein zonder jou. Ik hou nog steeds van jou. En diep in mijn gedachten zal ik altijd op je wachten. Wat is er misgegaan? Ik hou van jou. Laat mij je hart verwarmen. En kom weer in mijn armen. Ik kan niet zonder. Steeds van jou. Eigenlijk is Django Wagner wel de koning van de echte gypsy sound. Ik hou nog steeds van jou. Hij staat ook op zijn nieuwe album. Die zag je voorbij komen bij Unity NL. Wesley Bronkhorst, een paar weken geleden trad hij nog op bij onze collega Theodor. Hij gaf namelijk in Noordwijk zijn allereerste cd-presentatie. En hij was daar ook bij aanwezig. En het volgende liedje dat ik jullie ga laten zien, die deed hij ook. In de videoclip trouwens een oude bekende. Oude bekende, voor het geval dat je vroeger naar TMF keek. Fabienne de Vries speelt mee als mooiste meisje van de klas. En dat is ook meteen de titel van de nieuwe videoclip en single van Wesley Bronkhorst. De warme zon scheen volop aan de hemel. Geen wolken aan de lucht. Ik liep door lege straten, door de warmte stil verlaten. Op weg naar een terras belde ik mijn beste vriend. Om samen wat te drinken, ja, dat hadden wij verdiend. En we vonden daar een plek, ver uit de wind, achter het raam. En boven klanken van muziek, hoorde ik heel zacht mijn naam. En toen ik daar keek, wist ik niet wat ik zag. Ze was ooit voor mij, de mooiste van de klas. Haar stralen. Allermooiste was. Het was alweer een hele tijd geleden, wij samen in de klas.
Ik was haast vergeten hoe mooi ze eigenlijk was. Zomaar ergens in de stad, op die mooie warme dag, bracht zij me net als vroeger in de war en weer van slag. En we vonden daar een plek, ver uit de wind achter het raam. En boven klanken van muziek hoorde ik heel zacht mijn naam. En toen ik daar keek, wist ik niet wat ik zag. Ze was ooit voor mij de mooiste van de klas. Haar stralende ogen en die mooie lach. En zag weer waarom zij. En we vonden daar een plek, ver uit de wind achter het raam. En boven klanken van muziek hoorde ik heel zacht mijn naam. En toen ik daar keek, wist ik niet wat ik zag. Ze was ooit voor mij de mooiste van de klas. Haar stralende ogen en die mooie lach. En zag weer waarom zij. En toen ik daar keek, wist ik niet wat ik zag. Ze was ooit voor mij de mooiste van de klas. Haar stralende waarom zij de allermooiste was. De mooiste van de klas, Wesley Bronkhorst bij Unity NL. En Wesley Bronkhorst is ook druk bezig met een nieuw album. En dat nieuwe album gaat verschijnen begin 2016. En het zou mij persoonlijk niets verbazen als dat nog wel eens een dubbelaar gaat worden. Extra veel Wesley Bronkhorst dus. Alexander en Daan, ze waren van de week te gast bij mij in de studio van Unity NL om te praten over hun unieke samenwerking. Ze hebben namelijk een single opgenomen en hoe ze elkaar ontmoet hebben, nou, dat hoor je zo meteen. En daarna ook de nieuwe videoclip en die heet Heel Even. In de studio van Unity NL zit ik naast Daan en Alexander. Welkom. Dankjewel, Elmar. Hoe gaat het? Ja, hartstikke goed. Met jou? Ja, met mij gaat alles ook helemaal voor de wind, om het maar eventjes zo te zeggen. Een gelegenheidsduo, zo is eigenlijk een beetje jullie bijnaam. Beide natuurlijk ook losse singles. Jij bekend van de band Alexander en 003 en Daan bekend van Daan. Onder andere het liedje Samen natuurlijk en jij. Hoe zijn jullie samengekomen? Dat is misschien wel eventjes de belangrijkste vraag. Nou, dat was eigenlijk heel spontaan gegaan. We kwamen elkaar tegen bij een radiostation. En Alexander was daar om zijn single te promoten, Alles wat ze zegt. En zo is het eigenlijk, er was meteen een klik en we hadden echt zoiets van laten we samen iets gaan doen. En het is heel spontaan eigenlijk, van de een op de ander moment. Hij heeft de muziek geschreven, ik de tekst, we hebben het opgenomen. En nou ja, we vonden het zonde om het op de plank te laten liggen, dus gewoon lekker uitgebracht. Nou, dat is wel de mooiste manier om elkaar te ontmoeten. En dan moet er een single gaan komen, Alexander. Wie heeft hem geschreven? Nou, dat is wat ze net zeggen. Ik heb de muziek gemaakt. Die heb ik naar haar gestuurd. En ik geloof een halve dag later had ik een tekst. En we hebben het ook weer in een halve dag opgenomen. En toen was het er ineens. Zo, maar je hebt het echt over dagen. Ik heb van de band van Najib gevraagd om de drums en de productie voor haar rekening te nemen. Ja, al met al, nogmaals, binnen een week was alles klaar. En precies wat zij net zegt. Dit was zo leuk om dat te laten liggen in de kast. Het is een echte nederpopplaat geworden en een duet tussen een man en een vrouw. En daar zijn er niet zo heel veel meer van in Nederland. Nou, dat is hartstikke goed. Want dan zijn wij er. Het liedje, hoe heet die en waar gaat die over? Hij heet Heel Even en het gaat over de liefde. En nou, weet je, met liefde kun je zoveel kanten op. Dus daar valt altijd wel wat over te schrijven. En zo ook dit liedje. Nou ben ik toch wel benieuwd, je gaat met elkaar een samenwerking aan. Is dan meteen ook die klik in die studio er? Ben je met elkaar alles eens? Eigenlijk wel, want alles was al een heel groot deel. Alexander is echt het muzikale brein achter dit project in ieder geval. En die had alles al heel erg voorbereid. En ik heb de tekst gemaakt, ik kwam bij Alexander en die heeft thuis een hele geweldige studio. Dus ik kon daar meteen alles inzingen, de koortjes gedaan en... Ja, het was eigenlijk zo voor elkaar. De single opgenomen en bij een goede single hoort natuurlijk ook een videoclip. En wat gaan we daar straks in zien, Alexander?
Videoclip is gemaakt door Christian Schaftenaar. Ik wil die naam wel even noemen, want hij heeft dat eigenlijk gedaan als steun voor ons. Het is echt een samenwerking geweest. En we hebben dat wederom hier in het Veurtheater gedaan, waar ook mijn album toen is opgenomen. Dat is in Leidschendam, hè? Ja, het Veurtheater is in Leidschendam. We hebben daar eigenlijk een hele eenvoudige setting gekozen. Dus dat betekent wij twee die het zingen. En we hebben ervoor gezorgd dat het daarnaast ook alles daaromheen is opgenomen. En dat heeft hij ertussenin geknipt. Waardoor het uiteindelijk toch een hele frisse clip is geworden waar veel in gebeurt. Terwijl er eigenlijk heel weinig gebeurt. Want je ziet eigenlijk alleen maar ons zingen en ons voorbereiden op dat zingen. Dus dat ga je zien. Bijzondere videoclip die uiteraard ook op YouTube staat. En nou ben ik ook wel even benieuwd. De single, hoe wordt die opgepakt? Wordt die veel gedraaid door radiostations? En merk je ook dat er veel reactie komt vanuit het land? Ja, gelukkig wel. Want het is altijd weer afwachten natuurlijk. Hoe mensen reageren, hoe de DJ's reageren. Maar we hebben alleen maar leuke berichten gehoord. En hij wordt gelukkig al goed gedraaid. En ook nou, bij jullie ook hè, in de rotatie meegenomen. Dus daar zijn we heel dankbaar en blij voor, om en voor. En ja, we mogen niet mopperen. We staan pas aan het begin van onze radiotour. Dus het grote gedeelte moet nog gaan komen. We wachten het af. Nou, volgens mij gaat dat helemaal goed komen. We gaan ernaar kijken. De nieuwe videoclip van Daan en Alexander. Heel even stond de tijd stil. Het is nu zonneklaar. Ik kan je alles geven. Ik wil verder leven met jou. Als je zegt wat je zegt, ben jij oprecht. Elke dag, ieder uur, ik ga voor jou door het vuur. Het is waar ik voor vecht. Elke stap die ik zet en elk gevoel dat ik heb, dat komt vanzelf. Je moet me één ding wel beloven. De nieuwe videoclip van Daan en Alexander. Je zag hem voorbij komen bij Unity NL. En nou, jullie noemen jezelf dus een gelegenheidsduo. Betekent dat dan dat dit een eenmalige samenwerking is? Of zeg je, nou ja, dit smaakt eigenlijk wel stiekem naar meer?
Nou, het was de bedoeling gewoon eenmalig iets uitbrengen. Maar weet je, je zegt nooit nooit. Het kan zomaar zijn dat het allemaal ineens heel anders uitpakt. En helemaal druk en hot wordt. Ja, dan kunnen we altijd nog verzinnen van gaan we er nog één doen of niet. Nou is er nog wel een belangrijk iets. Want het eerste optreden samen moet nog gaan komen. Hoe gaat dat in zijn werk treden? Hoe gaat het in zijn werk treden? Nou, wij gaan op dat podium staan en we gaan zingen. We gaan eerst repeteren. Ja, nee. Kijk, we zullen nu natuurlijk wel een beetje moeten gaan schiften van waar vinden we repertoire dat raakvlakken heeft met wat we nu gemaakt hebben. Want dit optreden is uit een interview gekomen. We hebben ergens, we hebben bij RTV... Alblanswaard gezeten. Alblanswaard, sorry. En die zei eigenlijk van, ik vind het zo leuk, kom op ons festival spelen. Dus zo is dat gegaan. En we hebben natuurlijk, komen wij, leuk. En op de terugweg zei, ja leuk, we hebben één liedje. Dus we zullen nog de koppen bij elkaar steken en zeggen, wat gaan we dan zingen? En dat zullen dan allemaal duetten gaan worden tussen mannen en vrouwen. Een beetje suf om dan jij eerst, ik. Ja, dat werkt niet zo goed. En dan zullen we ook waarschijnlijk duetten gaan uitzoeken die raakvlakken hebben met wat wij nu gedaan hebben. Wat dat nou precies gaat worden, ik weet niet. Misschien een leuke prijsvraag voor thuis. Stuur je wensen in. Ja. Welk liedje moet Daan en Alexander zingen? Zoiets, zeg maar. Het zou op zich natuurlijk wel gaaf zijn. Maar goed, die optredens gaan er dus wel aankomen in de toekomst. Nu druk met de promotour voor de nieuwe single. En eventjes buiten jullie samenwerking samen. Qua solo, wat gaat er gebeuren? Zit er wat aan te komen, Daan? Ja, zeker wel. Ja, ik heb alweer een nieuwe single opgenomen. En bij Frank Verkooijen, dus dat is ook wel leuk om even te noemen. En dat wordt weer een heel vlot, leuk zomers... liedje en waarschijnlijk ook wel weer met liefdesverhalen erin, ik weet het niet, maar dat moeten jullie tegen die tijd nog maar gaan beluisteren. Dat zal ergens in september, denk ik, uitkomen. En Alexander heeft ook hele plannen nog, hoor. Nou, dat gaan we sowieso wat betreft Daan in de gaten houden. Alexander, samen met de band 003 wederom. Ja, we gaan in juni hebben we twee mooie concerten die we gaan geven. Dat is eigenlijk nog een beetje in het kielzog van het vorige album. Een beetje om dat ook te vieren, zeg maar. En er werd ook veel gevraagd van, ja, wanneer kunnen we het nou eens live zien? Maar ja, ik zat in de theaters met Najib, dus daar viel niet zoveel te regelen. Nu is de theaterstop, dus kan ik die twee concerten doen. Dat is op 14 juni in Amsterdam en 28 juni in Nuland bij Den Bosch. En in augustus duiken we de studio weer in, want we gaan werken aan een nieuw album. Er is al nieuw materiaal, dat gaan we dan uitwerken. Wanneer dat uitgebracht wordt, weet ik niet. Dat hangt een beetje af van hoe voorspoedig die opnames gaan. Mijn band kennende gaat het dan heel snel, maar je weet het nooit. Ik vermoed dat er eerst een single uit gaat komen en dan later het album. Uiteraard wordt het allemaal bekendgemaakt via de social media. Daan, hoe ben jij te vinden op het internet? Via Twitter, Facebook, mijn website. Mijn website is www.zangeresdaan.nl. En Facebook en Twitter, Zangeres Daan. Dus dat is eigenlijk heel makkelijk. En Alexander, hoe ben jij te vinden? Los of samen met de band 003? Ja, als je Alexander N-tekentje 003 op Google intikt, dan staan we bovenaan. Vind je het meteen. Sorry. Gewoon goed zoeken en dan komt het allemaal goed. Ik vond het super dat jullie er waren hier in de studio van Unity NL. Heel veel succes met de promotour en met de single natuurlijk. En wij gaan jullie in de gaten houden. Dankjewel. Hartstikke bedankt dat we er mochten zijn. Dank je. Daan en Alexander bij Unity NL op de artiestenbank. Je zag het interview en heel even de nieuwe videoclip. Van al die artiesten maken wij ook foto's. Check onze Facebookpagina facebook.com/unitynl.nl. En op onze website unitynl.nl kan jij natuurlijk wekelijks stemmen op de Single Track Battle. En jij bepaalt wat de belangrijkste plaat gaat worden dan voor de aankomende week. unitynl.nl. Volgende week ben ik er uiteraard weer met een nieuwe aflevering. En ik heb nog één videoclip voor je te goed. En dat is een videoclip van de beste vriend van Django Wagner, Ferry de Lits. Een echte Polonaise plaat. Ga staan en bouw een feestje. Is het zo moeilijk om gewoon te doen? Tot volgende week. Jij was mijn allereerste liefde. En ik dacht, met jou word ik echt oud. Ik was nooit eerder zo verliefd. En misschien was dat mijn grootste fout.
want jij bedroog me met een ander. Een ander met een beetje geld. Je zei het wordt wel even wennen, maar onze dagen zijn geteld. Is het zo moeilijk om gewoon te doen? Doe eens normaal, doe niet zo raar. Je wordt een arm mens met al die poen. Oh, wat ben jij een leugenaar. Is het zo moeilijk om gewoon te doen? Of is dat echt te veel gevraagd? Weet als je straks weer in je schoenen past, jij al je vrienden hebt verjaagd. Jou nog wel eens lopen met je Gucci en Cartier. Je kan wel alles kunnen kopen, maar win je daar de oorlog mee? Waar is die mooie lach gebleven? Verscholen in je bonte kraag. Je hebt capsones bij het leven, daarom stel ik je deze vraag. Is het zo moeilijk om gewoon te doen? Doe eens normaal, doe niet zo raar. Je wordt een arm mens met al die poen. Oh, wat ben jij een leugenaar. Is het zo moeilijk om gewoon te doen? Of is dat echt te veel gevraagd? Weet als je straks weer in je schoenen past, jij al je vrienden hebt verjaagd. Terug bij mij. Hey! Is het zo moeilijk?